Hoi, ik ben Mariska, ondernemerscoach en psycholoog en eigenaar van twee ondernemingen. In deze video deel ik twee dingen met je die voor mij heel erg veranderd zijn sinds de coronaperiode. En deel ik een tip voor andere ondernemers. Het eerste dat voor mij heel erg veranderd is dat ik eerst veel mensen live zag, veel klanten live zag, trainingen gaf, coaching deed en dat dit allemaal nu online is gegaan. Dat was voor mij heel erg wennen, maar ook voor mijn klanten natuurlijk. Maar uiteindelijk pakt het juist heel erg goed uit en zijn zowel mijn klanten heel erg blij en kan ik zelfs nog veel meer mensen helpen. En het tweede dat voor mij heel erg veranderd is omdat alles ineens online was, ik net als de rest van Nederland heel erg veel thuis zat. En daardoor ben ik eigenlijk vanaf het begin af aan heel erg bewust bezig geweest met iedere ochtend naar buiten gaan en sporten en iedere middag even een blokje omlopen en een goede vriend of vriendin bellen, zodat ik wel nog die sociale contacten onderhield. En door dat te doen, kon ik juist weer beter online mijn diensten uitvoeren, als het ware. En een tip die ik wil meegeven voor andere ondernemers is: bied niet ineens je dienst of product gratis aan. Daarmee verlaag je de waarde van jouw dienst of product en dat is zonde. En bovendien trek je daarmee niet jouw ideale klant aan. Wat je wil is wel die aandacht van die ideale klant blijven trekken, maar denk erover na of je misschien een andere manier kunt verzinnen daarvoor. Veel succes!